Wist ik even net wat ik zeg. Er woont een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Waar luidt er in mijn bed? Jongens, als het al zuster is, zit bij Boelo in zijn luie stoel met een grut boek op een schutte te lezen. En hij mompelt er zachtjes bij. Miauw, zoest mij net eens wat zeggen. Ik bedoel, ik ben hier een keer. Miauw, en ik wil weten wat er in dat boek staat. Kun je het mij allemaal zo voorlezen? Vindt Jannie dit gezellig bij hem zit? Nou ja, vanzelfs wel, ja. Nou, sjoch, het gaat om eens over het famke goudlokje en de treie beer. Zei bij Boelo dan. Ik heb het je al zo vaak voorlezen. Wist het nou nog net? Miauw, nee, hè. Ik ken er geen genoeg van krijgen. Iemand Jannie. Oh? En dan vertelt er Jannie het verhaal. Nou, goudlokje hier eerst van alle pantjes van de treie beer nitten. En daarna zou ze lekker sliepen. En daarom lei ze even op alle bedjes van de treie beer. En het bedje van de lietse beer lijkt het lekkerst. Miauw. Correct. Maar toen kwamen de beren dus en vonden ze haar daar in dat bedje. En goudlokjes krok was zo verschrikkelijk dat ze trok het rut naar boeten vleeg. Zo. Nou en nou ga ik sliepen. Miauw, nee. Ja, nou, ik ben wurg van al dat praat over bedjes. Ik wil nou lekker naar mijn eigen lekkere bed. Zo. Dat even letter luidde er al op. Maar wat nou? Wat nou? Zou we net sliepen kunnen? Ik kan het sliepen. Dadelijk komt je er een van die dit van mijn pantje ziet. En mijn hunning op eet. En op mijn stoel zit. Oh, ik moet naar onder. Is er een? Al roppend vlucht er het bed uit. Is er een? Ja, ik moet het eerst zien. Naar onderen. En hij rent naar de tafel. Maar zijn huning erop. Dus even zien. Nee, hier. Alles zit er nog. Krijg dat ik het deelt zet ha. Mijn huning. En mijn bakje. En mijn lepel. Oh, gelukkig. En dat is weer. Er is net van zijn huning eten. En er rent ik nergens een famke roen. Maar gouden lokjes. Mooi. Nou, als dat zo is, kan ik wel weer op bed. Dan kan ik er even wel sliepen. Zei hij dan tevreden. En hij zilver op bed. Hé? Maar wat nou? Ja, maar, er zit een bult op mijn bed. Oh, Sjoma. Nou, dit is echt wat. Zo dat akelige famke dan toch in mijn bed. En ja, het had er alles van, ja. Want er is net alleen een bulte te zien. Maar die bulte beweegt echt nog. Oh, help! En dan... Nou ja, ik lijk zo lekker te sliepen. Hé? Ja,
wat haast overleven. Hoe kan Kan de poes net gewoon even op een warm plakje wijkroepen om te sliepen? Miauw. Nou,